goed zo. Nee, liever probeer te blijven puffen. Puffen. Waarom stopt het niet? Rustig, blijf rustig. Kom hier. Hem? Haalarts! Het is dit weg. Zorg dat ze terugkomt. En waarom helpt niemand me? Puffen. Tauw! Waar is mama? Liefje, schat. Mam, ik kan het niet. Wel, lief. Echt, nee. Je kan het. Ik stop ermee. Schat. Nee, ik kap ermee. Ik ben er helemaal klaar mee. Ho, nee. Lieve, blijf even liggen. Even liggen. Rustig, joh. Hou nog heel even vol. Hou even vol. Rustig. Het doet zo'n pijn. Ik weet het, schat. Maar liever, straks hou jij de baby in je armen en dan ben je het allemaal vergeten. Dat beloof ik je, echt waar. Straks is het niet goed. Lieve, daar moet je nu niet aan denken. Schat, concentreer je op je benen, ja? Ik kan dit niet. Lieverd. Kijk me eens aan. Je kunt niet meer terug. De baby komt eraan, hoe dan ook. En je kunt het, echt waar, geloof me. Lieverd, wij zijn bij je. Ja, maar jullie weten helemaal niet hoe dit voelt. Ja, maar ik wel. Vertrouw me nou maar, hè? Kom, adem. Goed zo. Auw! Dit is toch niet normaal? Ja, dat gaat nog wel even duren ook, vrees ik. Je mag wel weggaan, hoor. Ik bel je wel zodra je oom bent geworden. Het wordt een jongetje. Ik weet niet waarom, maar ik voel het gewoon. Hij zakt al een beetje, hè? Goed zo, schat. Goed zo. Zie je wel? Ga alsjeblieft niet mee. Nee, ik ga helemaal nergens naartoe. Blijf bij je. We doen het samen. Goed. Kom, harder. Goed, Pip, goed zo. Gaat goed. Goed bezig. Kom, ik kan het. Nou, ga even drinken, hè? Doe maar. Goed zo, schat. Blijf je concentreren. Ga er maar helemaal in, hè? Ga er in die pijn. Doe het gewoon zoals je het zelf voelt, ja? Doe het in drieën, anders. Goed. 7 centimeter ontsluiting. Ik schat nog een uur of twee. Een uur of twee? Ik word opgepiept als het zover is. Nee. Wat? Schatje. Het is juist heel erg goed. Nee! Jawel. Blijf je concentreren. Probeer me een beetje uit te rusten tussendoor, hè? Gaat hartstikke goed, schat. Alles komt goed, hè? Lief, ik heb een sapje voor je gehaald. Doe maar even niet. Gaat hartstikke goed, schat. Komt er weer in. Ja, oké, schat. Goed. Hou vol, hè. Concentreer je. Je bent er echt bijna nu. Heel goed. Goed zo. Heel goed, schat. Hou vol. Als er een wee komt, mag je gaan persen. Komt er een, hè? Oké. Nou, daar gaat hij dan, schat. Kin op je borst en druk zetten. Je kunt het. Daar gaan we. 1, 2. Help. Hou je benen vast. 1, 2. Goed zo. Wat gebeurt er? Het hartje vertrouwen.
Bij de volgende week concentreer je op het persen. Je kindje wil er nu echt graag uit. Het gaat niet goed. Lieve Tiwala, en moet. Je kunt het echt. Ik voel het. Mijn kindje. Focus. Schatje. Het gaat dood. Schatje, concentreer je nou gewoon. Je kunt het echt. Het komt goed. Waar is Nout? Nout! Luister eens naar me, schat. Luister eens. Hey, lieve, ik ben er. De baby heeft je nu echt nodig. En jij moet het doen. Jij alleen. En je kunt het. Laat zien wie je bent, ja? Je kan het, lieve. Je kan het. Oh, komt erin? Oké, okay, nou, daar gaan we, schat. Gaan we, lieve. Kom op. En twee. Ja, goed zo, schat. Heel goed. Goed. Hou vol, kom op. Nu even niet persen. Puffen. Goed zo. En ja, daar gaat hij. Doe maar. Goed zo. Gefeliciteerd. Je hebt een dochter. Prinsesje bij. Ik ben zo trots op je. Je hebt het geweldig gedaan. Jij ook. Mam. Dankjewel. Ik denk dat u als trotse vader de navelstreng wel wil doorknippen. Je bent moe. Ik moet haar even meenemen voor onderzoek. Ik kan dat niet even wachten. Het spijt me. Is er iets mis? Daar kan ik op dit moment nog niets over zeggen. Ik breng haar zo weer terug. Of iets eten. Probeer positief te blijven, oké, lieverd? Het komt goed. Ze is zo mooi. Ja. Zo volmaakt. Ze pakte meteen mijn vinger, zag je dat? Ja. Ik probeer nog even wat te slapen. Had jij dat ook, mam? Wat, schat? Meteen dat gevoel. Oh. Toen je ons voor het eerst zag. Niks deed er niet toe. Ik heb gewoon een dochter. En of ze nou gehandicapt is of niet, ik hou toch wel van haar. Ik wil haar vasthouden. Ze komt zo, lief. Ik ben zo blij dat je er was. Ik had echt nergens anders willen zijn. Ik wil dit niet meer. Tussen ons. Jij hoort bij mijn leven en bij dat van mijn dochter. Lieverd, ik wil je niet meer missen. Ik wil gewoon weer opnieuw beginnen. Dat wil jij toch ook? Ja. Ik wil niks liever. Ja. Hier
eerste allerleukste oom ter wereld. Met mini-design outfitje. Cecil, ben ik ongelooflijk trots op je. Maar doe dit nooit meer, het kan echt niet goed voor je zijn. En waar is de kleine prinses? Die is meegenomen voor onderzoek. Oh. Maar alles is goed. PTC. Te leuk. Te leuk? Ja, echt. Ja, ik had twee setjes gekocht. Eén voor een meisje en één voor een jongetje. Maar dat zal er vast ook enig staan. Ik heb goed nieuws. De eerste testen wijzen uit dat alles in orde is. We kunnen niet in de toekomst kijken, maar op dit moment ziet het allemaal goed uit voor de jonge dame. Veel geluk. Wat een beauty. Je doet net alsof je daar verbaasd over bent. Nou ja, de meeste baby's zijn toch spuug lelijk als ze geboren worden. Ah, ze lijkt wel een beetje op mij, hè? Koetjekoe. Jullie zijn gewoon opa en oma. Het is een nieuw begin. Alles is goed met haar. Kom hier. Wordt een huilbalkje, hoor. Mm.